montagne, à cheval. C'est une des meilleures mots, c'est là pour le voir, la deuxième spirit, dat. Maar Michel Great en Tammy Geriel Genagi, die waren een drepje kafars qua. Maar met mijn stoel, ga die niet alleen hier qua. Ik wil nog die moeilijk niet gedaan, dat gent dan bestaan, dat was Michel over qua. Zet u maar telefoon in, release, dat goede mokkasse, dat is een mooi man te wonen. Zet u mee je partiet waar vriend, apoyant, je terug kunnen van deze. Krijgen de naam zeg is dat overal meer goed door heel. Ah, wenn man een nou zeg je, squeeze maro even juist. Als je nu gewoon die Marizon niet heeft, Peter Berger in de gewoon naar je Marizon. Ah, Jan kika fars misschien. Ah, subendruis, dat riep ik aan tam. Ah, aan tam gola de happy mo, dus lekker de bars, daar waren de al los. Maar pesha tam druis de ul, niet geloof, niet bekeken. Zet u mama ook. Squeeze maro e arpoyan pa de goan. Squeeze maro e arpoyan pa de goan. Goelen aradiga Marijan en dravenak zo valantan. Peter versterken in nerjota Marijan. Zet u Marijan, daar is voor nu. Zo vendrus, non. Ja, zo vendrus, oh. Zo vendrus banneguina kikafas. Zo vendrus banneguina kikafas. Zo vendrus banneguin, zo vendrus banneguin, zo vendrus adrus gan los dan uhebaas. Gam calpume, union patates, rutabaga, pura carotes, divarando de alpoyan, aveo darde un ladrón, divarego ande terque de don Gamarijan.